Uitspraak nummer 3. De zorgvuldige zoon van Moek. Dit is de zaak van de aan veel van jullie welbekende documentaire De Laatste Wens van Moek. Ik vond hem zelf nogal aangrijpend en hij heeft in ieder geval geleid tot een zeer lange rechtsgang. Het gaat hier om het delict uit artikel 294 van het Wetboek van Strafrecht, de hulp bij zelfdoding. De stiefzoon van Moek voelde een ongeschreven morele plicht, maatschappelijke plicht, zorgplicht, om zijn 99-jarige stiefmoeder te helpen bij het realiseren van een pijnloze, vredige en waardige dood. Bij hem ontstond een conflict tussen hoofd en hart toen hij zag dat zijn moeder voor het doel van zelfmoord ongeschikte medicijnen verzamelde. Hij bood zijn stiefmoeder op dat moment een alternatief aan dat veiliger en zekerder was. Er was geen twijfel over mogelijk dat sprake was van een doorleefde doodswens van Moek. Er is contact opgenomen met een consulent van de Nederlandse Vereniging voor een vrijwillig levenseinde. Er is een protocol opgesteld dat is geverifieerd door de betreffende consulent. En dat protocol is nauwgezet gevolgd. Moek heeft afscheid kunnen nemen van haar naaste. En uit de opgenomen gesprekken blijkt dat ze erg blij was met het handelen van haar zoon. Het is eigenlijk haar stiefzoon, maar ik vind het een beetje vervelend klinken, dus ik houd het op haar zoon. Hij heeft grote aantallen oxazepam en temazepam, de welbekende pammetjes zoals veel gebruikt door onze cliënten, fijn gestampt en door de yoghurt geroerd. En deze yoghurt is door moeder zelf opgelepeld, waardoor zij stierf. De beslissing, en dat zijn er een aantal. De rechtbank heeft de zoon schuldig verklaard zonder oplegging van straf of maatregel. Kortom, toepassing gegeven aan artikel 9a. Het Hof Leeuwarden heeft ontslagen van alle rechtsvervolging op basis van overmacht in de zin van noodtoestand. Het OM ging in cassatie en daarop heeft de Hoge Raad de uitspraak van het Hof Leeuwarden gedeeltelijk vernietigd en wel wat betreft het door het Hof gegeven ontslag van alle rechtsvervolging. De Hoge Raad verwees de zaak naar het Hof Den Bosch en die heeft een geheel voorwaardelijke gevangenisstraf opgelegd van 6 maanden. Dit laatste oordeel is door de Hoge Raad in stand gelaten. En ik zal dan ook stilstaan bij de overwegingen van het Hof Den Bosch in deze zaak. De wetgever heeft een bijzonder stelsel van zorgvuldigheidseisen in het leven geroepen dat ertoe strekt de juiste balans te waarborgen tussen enerzijds het belang van persoonlijke autonomie van mensen die uitzichtloos en ondraaglijk lijden en anderzijds de plicht van de overheid tot bescherming van het leven van individuele burgers. De hulp bij zelfdoding is eigenlijk voorbehouden aan artsen en slechts in uitzonderlijke omstandigheden kan het handelen van een niet-arts in dit kader gerechtvaardigd worden geacht. Dat kan het geval zijn indien die persoon heeft gehandeld in een noodtoestand en, derhalve staande voor de noodzaak te kiezen uit onderling strijdige plichten en belangen, de zwaarstwegende heeft laten prevaleren. Voor een geslaagd beroep op overmacht in de zin van noodtoestand is vereist dat sprake is van een gedraging die voortvloeit uit een actuele concrete nood, die is geëigend aan die nood een einde te maken en die voldoet aan de eisen van proportionaliteit en subsidiariteit. Naarmate de situatie waarin de dader zich bevindt minder acuut is, zullen de eisen die aan een beroep op overmacht in de zin van noodtoestand worden gesteld, toenemen. De zorgvuldigheidseisen die voor de arts gelden, kunnen van belang zijn voor de beoordeling van een beroep op overmacht in de zin van noodtoestand. Bijvoorbeeld bij de beoordeling van de eisen van proportionaliteit en subsidiariteit. Een belangrijke overweging van het Hof is dat zij vond dat er een redelijk alternatief bestond voor de keuze om zijn moeder bij haar zelfdoding behulpzaam te zijn. En ook voor de wijze waarop en de omstandigheden waaronder de keuze is geschied. De zoon heeft zelf aangeboden goede medicijnen te verzamelen en heeft een draaiboek opgesteld. Moek, zijn moeder, heeft dus geen druk uitgeoefend om geholpen te worden, maar gebruik gemaakt van een aanbod. En het Hof vindt dat hij haar op andere gedachten had moeten brengen, eventueel met behulp van anderen. Het Hof vindt dat anders dan dat zij levensmoe was en een stervenswens had, niet, althans onvoldoende objectief is komen vast te staan, dat sprake was van uitzichtloos en ondraaglijk geestelijk lijden voortkomende uit een medische noodzaak. Het Hof stelt vast dat de verdachte bij zijn uiteindelijke beslissing om zijn moeder actief te helpen bij haar zelfdoding
zich enkel heeft laten leiden door die wens van zijn stiefmoeder en daarbij niet dan wel onvoldoende heeft betrokken dat zijn handelen strafbaar was. Nog een onbenoemd feitje waar het Hof grote waarde aan toe lijkt te kennen, overigens niet onbegrijpelijk, is dat nadat de zoon op de avond van het overlijden van Moek heeft geholpen met het innemen van een dodelijke hoeveelheid medicijnen, dat hij is weggegaan op die avond en dat hij haar alleen heeft gelaten op die avond. En het Hof vindt dat volstrekt onverantwoord en onbegrijpelijk, nu hij stelt dit feit juist te hebben gepleegd omdat hij zijn moeder niet alleen wilde laten doodgaan. Ik begrijp dat wel, ik kom daar zo op terug. De verdediging heeft in deze uitspraak ook nog een beroep gedaan op artikel 8 van het EVRM, omdat een veroordeling voor dit feit in strijd zou zijn met de eerbiediging van de persoonlijke levenssfeer zoals gewaarborgd in dat artikel. In de onderhavige zaak staat niet ter discussie dat de stiefmoeder van verdachte in haar wens haar leven te beëindigen onder omstandigheden aanspraak had kunnen maken op de bescherming van haar privéleven als bedoeld in artikel 8 EVRM. Beoordeeld zal moeten worden of de verdachte op grond van het EVRM een eigen of afgeleid beroep op eerbiediging van zijn privéleven toekomt. Nou, dat vindt de Hoge Raad dus niet. Dus dat wordt niet gehonoreerd, dat verweer. Mijn commentaar op deze zaak is dat, en dan begin ik maar even met het laatste, dat ik het daar helemaal mee eens ben. Ik vind het wat ver gezocht in deze zaak om strijd met artikel 8 EVRM aanwezig te achten. Wat ik wel vind, is dat het Hof Leeuwarden de mooiste uitspraak heeft gedaan, leidend tot een ontslag van alle rechtsvervolging. De huisarts heeft verklaard dat er wel gekeken is naar mogelijkheden om het Moek meer naar de zin te maken in het leven, maar al snel bleek dat er geen mogelijkheden waren daarvoor. En ook de mogelijkheid van versterving werd door Moek afgewezen. En ik heb alle begrip voor artsen die in dit soort gevallen geen euthanasie willen uitvoeren, maar ik heb nog meer begrip voor kinderen die op uitdrukkelijk verzoek van ouders een einde aan hun leven maken, mits dit onder dezelfde zorgvuldige omstandigheden geschiedt als in het geval van Moek. En ik heb stellig de indruk dat het Hof zich denkelijk heeft laten leiden door de uiteindelijk eenzame dood van Moek. En zoals ik net al zei, dat begrijp ik ook wel weer. Maar nogmaals, de uitspraak van het Hof Leeuwarden vind ik de mooiste. Een ontslag van alle rechtsvervolging.